Welkom bij Limburg van boven, de tv-serie waarin we de provincie Limburg vanuit de lucht bekijken en bewonderen. Ons oog valt dit seizoen op een aantal van de vele kastelen die deze provincie rijk is. Monumentale gebouwen met een indrukwekkende historie. Zo ligt er aan de rand van Thorn de Grote Hegge, ook wel het Hof van Thorn genoemd. Hegge betekent weiland. De geschiedenis van dit landgoed gaat terug naar 1389. De Grote Hegge was toen waarschijnlijk van het ridderlijk geslacht Haak of Hake. Een naam die hoort bij die Groese Hekke, zoals in de middeleeuwen de Grote Hegge werd genoemd. Het L-vormig herenhuis is het oudste deel van de kasteelhoeve. Het is 15e eeuws en helemaal gebouwd met mergelsteen en bakstenen plint. Het hoofdgebouw heeft twee topgevels. Tegen de noordgevel is een woonperceel aangebouwd dat lager ligt. Om de hoeve een gracht. De stallen en schuren van baksteen zijn in de 17e en 18e eeuw gebouwd. Gelet op de vele aanzienlijke geslachten die de Grote Hegge bewoond hebben, moet dit wel een kasteel van betekenis zijn geweest. In de tweede helft van de 19e eeuw koopt een boer uit Thorn de Grote Hegge. De hoeve blijft tot 1969 in gebruik als boerderij. In 1974 en 1975 wordt het opgeknapt. We verlaten Thorn en gaan op zoek naar een ander markant kasteel in Limburg. Die zie je in de volgende aflevering van Limburg van boven.